U woord is lewend, U woord is kragtig. En Heer, U mag vandag tot ons spreek. U mag vandag ook door U woord, Heer, mag U het ons toestemming daarvoor, om ons te verander, om ons tot bekering te lei, Heer, om ons digter by aan U te trek, om doorbraak te bewerk in ons lewens. En Heer, wij erkennen U vandag, ook as Heer over ons lewens. Spreek maar tot ons Vader. U woord sal op vrugbare aarde terechtkom en U woord sal veel vrug voortbring. In Jesus naam. Amen. Ek wil vandag met ons een heel korte boodskap delen over de woorden van Jezus aan het kruis. Ek gaan probeer om dat kort te houden. In Lukas 23 vers 34 lezen wij hoe dat Jezus deze woorden uitspreek en hy sê, Vader, vergeef het hen, want ze weten niet wat ze doen. Nou hier noemt Jezus God Vader, zijn pa. En Jezus kon ook vergeving uitspreken. Het gesproken hebben ze, ik vergeef het, maar dan die Vader hen nog niet vergeven. Vader moest hen vergeven. Hij moest vergeving uitspreken. En dat is Jezus zijn gebed hier. Hij wil een totale vrijspraak voor deze mensen. En alleen die Vader kon dit doen. Degene die hem kruisigde, kon alleen maar op een manier vrijgesproken worden. Wanneer die Vader het zou doen. Op dat moment dat die, kon Jezus dit niet doen. Hij vroeg zijn Vader om dat te doen. En dan zien we ook het hart van Jezus. Om deze mensen echt in vrijheid te laten ingaan. Zonder enige schuld aan zijn kruisiging naar hem toe. Weet u, Jezus niets anders meer kon doen. Hij hing daar aan het kruis. Toen bad hij. En het maakt niet uit welke omstandigheden wij vandaag meemaken. En dat is één iets die wij nog kunnen doen. We kunnen bidden. Jezus is voor ons een voorbeeld daar. Want gebed verandert zaken. Hier bad hij nog als zoon. Tot zijn vader. En zijn vader was daar tegenwoordig. God was daar. Tijdens dat kruisigen. Zijn vader was daar. En zijn vader was daar. Ook om te vergeven. En vrij te spreken. Ook nu nog bid Jezus voor ons. Dank de Heer dat hij ook voor ons intreedt. Tot zijn Vader. En Lukas 23 vers 42 tot 43 lezen we de woorden van een van die misdadigers. En hij zei daar tegen Jezus, Jezus, denk aan mij als u in uw koninkrijk komt. En Jezus zei tegen hem, ik zeg je dat je vandaag nog met mij in het paradijs zal zijn. Dus ze waren met twee misdadigers. En die een misdadiger zei, Jezus, red jezelf en ons. Gaan zuchten op hemzelf. Wat zo gebeurde, als hij toch van die kruis zou afkomen, ging hij gewoon maar doen wat hij deed. Zelfde misdaden, zelfde moorden of wat ook al. Hij zou niet veranderd zijn. Zijn begeerte was ook niet om te veranderen, zijn begeerte was gewoon om daar weg te geraken. Terwijl die andere misdadiger zei, Jezus is onschuldig.
Wij zijn skuldig, maar hy is onskuldig. Dus hy erkende hom as Messias. En hy, die woorde ook toe hy uitspraak, door te zeggen, as u in die koninkryk komt, spreek van herkenning, naar Jezus toe, as die Messias, as de redder, as de verlosser. En op dat moment, zei Jezus tegen hem, ik zeg je dat je vandaag nog met mij in het paradijs zal zijn. Daar vond redding plaats, voor deze man. In Efesiërs 2 vers 8 lezen we, omdat God zo liefdevol en goed is, heeft hij jullie gered. Door jullie geloof. Jullie hebben niet jezelf gered, maar God heeft jullie gered. Het is zijn geschenk. Deze misdadiger kon zichzelf niet redden. Hij kon zichzelf niet redden. Hij kon zelfs niet eerst op zijn knieën gaan. Hij hing daar aan het kruis. Hij was totaal afhankelijk van Jezus. Van zijn genade. En weet u wat, op dat moment, toen ervaarde dat Jezus zijn genade genoeg is. So dikwijls willen wij gaan werken voor gebedsverhoring. Of wij willen daarvoor betalen. Wij willen met onze goede daden God toch overtuigen om ons te helpen en goed te zijn voor ons. Maar het woord zegt is door genade. Zoals dit voor deze misdadiger is. Hij had nog één kans. En hij greep die met allebei handen vast. Ook wij hebben vandaag nog een gelegenheid om dit met God in orde te maken. We hebben vandaag nog een kans. Ik las, of ik luisterde deze morgen naar een getuigenis van iemand, een prediker, die heel prachtige getuigenis. Hij was in die occulte en alcoholieker en drugs en van alles. En hij kwam tot bekering en een van zijn vrienden luisterde naar zijn getuigenis. Die getuigenis was op videotape ook. Hij zag het. Hij kende hem heel goed. En ze ontmoetten elkaar terug bij een schoolfeest en die vriend van hem kwam daar en toen zei ik heb jou getuigenis gezien. Het is zo mooi. En die prediker die voelde zo'n dringendheid dat die man moest vandaag nog gered worden. En hij gaf hem een uitnodiging. Hij kom, wij gaan daar naar die restaurant, we gaan iets drinken en eten. Ik zal voor u betalen en dan kunnen wij verder praten. Ik voel echt, jij moet een keuze vandaag voor God gaan maken. En die man denkt een beetje na, maar nu vandaag nog niet. Eén moment was daar die begeerte, ik zou toch meer willen weten. En het volgende moment niet, ik ga nog een beetje uitstellen. En was 2 of 3 dagen later vonden ze hem terug, zat hij in zijn auto, hoofd voorover gebogen, dood. Hij was alcoholieker geweest en zijn hart heeft het gewoon begeven. Hij had een kans, hij had een gelegenheid, zoals deze misdadiger. En hij greep het niet aan. Ook God geeft aan ons vandaag kansen. Kansen om gered te worden, om bevrijd te worden, om dingen te doen die wij al heel lang geleden had moeten doen. Dat is vandaag opnieuw weer een gelegenheid. Laat ons dit aangrijpen. En in Johannes 19 vers 26, 27 lezen we over Johannes en Maria die
ook daarby stonde by die kruis. En dan sê hy daar, Jesus zag sy moeder staan, sy beste vriend stond naast daar, dat was Johannes. En toen sê hy tegen sy moeder, kyk, hy is voortaan jou soon. En tegen die leerling sê hy, kyk, sy is voortaan jou moeder. Vanaf dat moment nam die leerling haar by zich in huis. En die kerkgeskiedenis leert ons, dat dit was ook so, Johannes nam haar by zich in huis, en sy ben later in Efese gewoond, Maria daar in huis, Timotheus was biskop geweest daar, en Johannes had haar versorg tot aan haar dood. Maar weet jy wat is interessant, as jy in die ander vertaling gaan lees, bijvoorbeeld Amplified, of die Herziene Statenvertaling, dan sien wij dat Jezus sy eigenlijk tegen haar vrou, sê die soon. Hy sê nie moeder. Want die relasie was veranderd. Hy is redder geworden. Hy is verlosser geworden. En die lang daarna, op Pinksterdag, lezen we dat Maria was erbij, toe Jezus aanbede werd. In die bovenzaal. En toen sy gees uitgestort, die Heilige Gees uitgestort werd, was Maria erbij. En sy daar wees om hem te aanbid. Dit was niet meer moeder, maar vrou. Die relatie was veranderd. Sy was nog altyd sy aardse moeder, maar die relatie was veranderd. In Mattheus 27 vers 45 tot 46, van 12 tot 3 uur hing er een dichte duisternis over het hele land. Om ongeveer 3 uur riep Jezus, Eli, Eli, lama sabachthani, dat betekent, mijn God, waarom hebt u mij verlaten? We hebben gelezen dat Jezus sy Vader vergeef het. Sy weet niet wat sy doen. En nu lezen we dat Jezus zei, mijn God, is niet meer Vader, want hij was verworpen. Al de zonden van die wereld is op Jezus terechtgekomen. En God als een rechtvaardige God moest zijn gezicht wegkeren. Die relatie was verbroken. Was niet meer Vader, maar God. Jezus spreekt hem als God aan. Mijn God, hij is niet mijn Vader. Al de straf van God voor zonden kwam op Jezus terecht. Hij werd verworpen, zodat wij aangenomen zullen worden. Zodat wij, wanneer wij zijn offer aanvaarden, en de relatie met die Vader kunnen hebben. Wij kunnen tot die Vader bidden. In Johannes 19 vers 28, Jezus wist dat alles wat gedaan moest worden, nu gedaan was en zei, zoals er geschreven staat, ik heb dorst. Al die geestelijke vereisten waren nagekomen, dat wat hij op geestelijk gebied moest doen, was gebeurd, hij is gestorven voor de zonden, of hij heeft zonde gedragen, striemen voor onze genezing, smarten, die heeft hij gedragen voor ons, zielkundige, psychologische dingen ook. En dan zegt hij, ik heb dorst. En hij toont gewoon, ik ben mens. Ik ben God, maar ik ben ook mens. Ik heb ook menselijke behoeften. En dan weten wij wat daar gebeurde. Zij doopte een spons daar, een zuurwijn, en zij gaven het aan hem om te drinken. Jezus wist dat alles wat gedaan moest worden,
gedaan was op geestelik gebied. Dit was gebeurd. In Hebreeën 4 vers 15 tot 16 lees we deze woorden, deze hoge priester, dat is Jesus, begryp onze swakhede, omdat hy dezelfde verleiding heeft gekend als wij, maar hy heeft er geen ogenblik aan toegegeven. Hy heeft nooit gesondig. Laten wij daarom vrymoedig naar de troon van God gaan, om van hem genade te ontvangen, om hulp te verkrijgen, juist in die ogenblikke dat wij het moeilijk hebben. Hy begryp onze swakhede, hy was ook waarlik mens, en hy toonde dit ook daar aan die kruis, door te zeggen, ek heb dorst. Hy verstaat ons, hy begryp ons, hy kent onze behoefte, ook als mense. En hy is betrouwbaar om vir ons in te treden, hy kan ons helpen, hy kan vir ons voorsien. Hy sien ons niet alleen als geestelike kindere van die Vader, hy sien ons ook als mense, met normale behoefte. Daarom kunnen wij hem ook vragen om voor ons te voorzien, ook aan ons menselijke behoefte. In Johannes 19 vers 30, toen Jezus wat van de wijn gedronken had, zei hy, mijn taak is vervuld. En hy boog zijn hoofd en gaf de geest. Alles wat hy moest doen, had hy gedaan, het verlossing bewerkt, hy het bevrijding bewerkt, hy heeft redding bewerkt, hy heeft genezing bewerkt, hy heeft die heelmaking bewerkt. Alles wat hy moest doen, is reeds gebeurd. Dit is reeds gebeurd. Daarom kunnen wij door geloof dit ook aanvaarden en aannemen. Voor onszelf. En dan maakt God dit een realiteit in onze levens. Toen Jezus daar zei, mijn taak is vervuld. Of een andere vertaling, het is volbracht. Het is gebeurd. Was dit een kreet van overwinnen. Hy heeft die overwinning behaald. Hy het alles gedaan wat nodig was om voor ons redding te bewerken. En ek dank God, hy heeft alles gedaan om voor my redding te bewerken. Daar moet niets meer gebeuren. Behalve dat ek het moet aanvaarden. Dat ek het moet aannemen. Dat is my verlosser. So dank Heer, U het dit ook vir my gedaan. Ek neem dit. Ek neem die geskenk. In Lukas 23 vers 45 tot 46, want er kwam een zonsverduistering en het gordijn in de tempel scheurde doormidden. Nou dat gordijn maakt een scheiding tussen de heilige deel en de allerheilige deel. Het allerheilige deel was dat gedeelte waar die ark van het verbond stond. Alleen de hoge priester mocht daar 1 keer in die jaar daar binnen gaan om offer te brengen voor de zonde van het volk. En dit was zo'n heilige plaats waar Gods tegenwoordigheid was, dat sy maakte een touw vast aan die sy midden van die hoge priester. Zodat als hy zou sterven daar, omdat hy self niet in orde was met God, konden ze hem naar buiten trekken, want niemand anders mocht daar binnen gaan. En die gedeelte, dat gordijn, scheurde. Want nu kunnen wij, omdat Jezus dit voor ons bewerkt heeft, kunnen wij in Gods tegenwoordigheid ingaan. Zonder vrees. Hy nodigt ons, hy sê, kom met vrymoedigheid. Jezus heeft die weg gebaan voor ons. Hy heeft dit mogelijk gemaakt voor ons, om in Gods tegenwoordigheid te komen, zonder vrees, zonder minderwaardigheid, als mede-erfgename en als kinderen van God. Laat ons daarvan gebruik maken. Wat een voorrecht. Wat een voorrecht. Prijs is betaald.
Prys is betaal, het dit moontlik gemaak. Waarom sal my dan nog uitstel om daarvan gebruik te maak? En Jesus riep luid, wat 'n pragtige woord, Vader. Niet God, terug, Vader. Hy het die prys reeds betaal. Sonde is op hom terechtgekomen. Die Vader heeft dit aanvaard, zijn offer. En nu is hy terug, so. Vader, ek vertrou my gees aan u toe. Toen hy dat had gesê, stierf hy. My broer, my sus, ek moes aan denken, as Jezus sy geest aan sy Vader kon toevertrouwen, kunnen wij dat ook doen. Weet u, dat wij zijn veilig bij onze Vader. Wij kunnen onszelf aan hem toevertrouwen. Wij kunnen onszelf aan hem geven. Er is een tekst in Romeinen 10 vers 9, waar hij zegt, als wij met onze harten geloven en met onze monden belijden, zullen wij behouden. Met onze harten geloven wij dat hij voor ons gestorven is, dat hij opgestaan is, en met onze monden belijden wij hem als Heer over onze levens. En dat is wat Jezus hier deed. Hij gaf zijn geest aan zijn Vader. Vader, u bent mijn Heer. Ik ben veilig bij u. En toen hij dat had gezegd, stierf hij. Toen was het genoeg. Het was gedaan. Het was gebeurd. Hij is terug, Vader. Vader, waar ik veilig ben. Waar ik mijn geest aan kan toevertrouwen. Ik kan mijn geest in zijn handen leggen. Ik ben zo veilig. Hij is mijn Vader. Nou, hier noemde Jezus terug God zijn Vader. Mijn broer en mijn zus, ook wij zijn veilig. In de handen van onze Vader. En ik wil daarmee afsluiten. Misschien is er iemand vandaag die aangeraakt is door deze woorden. En u die begeerte ook om ook uw geest in de handen van die Vader te leggen. Weet u hoe doen wij dat? Gewoon te zeggen, Vader, ik geef mijzelf aan u. Wees ook mijn Vader. Dank je voor wat Jezus voor mij gedaan heeft. Zullen we al in onze ogen dicht doen. Als er iemand is die deze gebed wil bidden, wil je gewoon je hand opheffen en ik zal met je mee bidden. Is er iemand? Laat ons samen bidden. Vader, dank u wel voor Jezus. Dank u voor die prijs die hij betaald heeft. Dank u dat onze zonden op hem terecht zijn gekomen. En dat u dit aanvaard heeft. U heeft zijn offer aanvaard. En Vader, opnieuw weer geven wij ook vandaag ons geest in uw handen. Wij geven onszelf aan u. Want Vader, bij u zijn wij veilig. In uw handen zijn wij gered, zijn wij verlost, zijn wij gezond. In uw hand zijn wij heel gemaakt. Vader, u bent ook onze Vader. En dank u, Vader, dat wij zo veilig zijn bij u. Wij willen vandaag niets terughouden. Geen deel van onze levens, Heer. Wij geven alles aan u. In Jezus' naam. Dank u dat wij gered zijn. Dat wij verlost zijn. Dat wij gezond zijn. Dat wij heel zijn, Vader.
in Jesus naam. Amen. Amen.